Twee talenten van restaurant De Leuf in Ubachsberg hebben de belangrijkste prijzen gewonnen op het eerste Limburgs culinair gala, dat gisteravond door Chapeau werd georganiseerd op Château Sint-Gerlach in Houten. Ze moesten het opnemen tegen leeftijdsgenoten van andere Limburgse sterrenrestaurants. De bedoeling van deze prijzen en van het gala is om de Limburgse gastronomie een extra impuls te geven, nadat Michelin in december enkele sterren had weggenomen in onze provincie. We gaan naar het jong talent in de bediening en jong talent in de keuken. Mag ik met jou beginnen? Vertegenwoordiging van de jurybediening. Michel van der Punt. Ja, het was wel heel spannend. Ik had zoiets van, ik ga er gewoon met een open blik erin, zeg maar. Ik verwacht niks. Ik vind het wel leuk om mee te doen. En ja, dit had ik niet verwacht. Zeker niet dat we allebei zouden winnen. Dus dat is echt gewoon top. Hans, hoe ging het bij jullie in de keukenjury aan toe? En de winnaar is, je gelooft het dus niet, Thijs Gerard. We hebben het vanavond hier ook gehad over de toekomst van de Limburgse gastronomie. Hoe kijken jullie daar zelf tegenaan? Nou, dat wij gewoon echt heel hard door gaan knallen met z'n allen, met het hele team. En dat we gewoon blijven doorgaan en steeds blijven vernieuwen. En dit is ook weer gewoon echt weer heel erg motiverend. Dat werkt gewoon heel erg aan. Ja. En Limburg in zijn geheel, hoe kijk je daar tegenaan? Zijn we ingeslapen of maken we een geweldige comeback? Nou, nu tegenwoordig komen er weer heel veel jongere mensen terug. Ja, wat ik merk van oud-collega's of klasgenoten, dat ze toch wel weer in Limburg werken enzovoort. En iedereen is heel gemotiveerd. Wat moet er volgens jou gebeuren om de Limburgse gastronomie een extra duw te geven? Je had het dus straks over, ja, er is een jonge publiek, dus daar moeten we rekening mee houden. Ja, wat moet er gebeuren om de Limburgse gastronomie een duwtje te geven? Is luisteren in principe echt, dat is het belangrijkste, luisteren naar je publiek. Dus vroeger gingen de mensen van 20 en 25 niet in sterrenzaken eten. Het is tegenwoordig wel. Dus de jonge mensen gaan echt eten. Ze komen naar Limburg om te eten. Dan willen ze ook dat cocktailtje, willen ze ook die wat moderne gerechtjes hebben. Wat hipper. Wat blieft? Ja, wat hipper. Een ding wat zeker is dat je wel bij de tijd moet blijven. En ja, de doelgroep die wordt natuurlijk van onderuit gevoed. Hè. Aan de bovenkant vallen ze af en daar zal je linksom of rechtsom een beetje mee moeten gaan. Dus ik ben het wel eens dat je niet helemaal bij de hele oude tradities kan blijven. Maar je moet uiteindelijk wel iets doen waar je zelf als chef of als eigenaar of als restaurateur goed bij voelt.